Michel, 1 jaar geleden zat jij in het Big Brother huis. Er is ondertussen veel gebeurd, maar wat doe jij nu vandaag de dag? Nou ja, kijk, ik zat natuurlijk in de persoonsbeveiliging en dat hield op van mij. En toen zei ik eigenlijk tegen mezelf, nou, ik wil iets heel anders gaan doen. En de eerste stap die ik ging nemen was het Big Brother huis in. En sinds dat ik eruit ben, is er wel het een en ander veranderd. Ik ben ja, verschillende dingen gaan doen eigenlijk. En dat is eigenlijk hetgene wat ik ook heel graag wilde. Dus doe ik lesgeven aan Defensie als oud-militair. Ik doe nog wel een klein deel persoonsbeveiliging, maar dat ja, probeer ik te stoppen op het moment dat de andere dingen wat meer gaan lopen. Ik geef personal training op het gebied van sport en voeding. Ik ben onlangs begonnen met het organiseren van een obstacle run. Ik zit al jaren in de organisatie van Mudmasters. En nu was Mudmasters benaderd of ik een andere kleinere organisatie wilde gaan doen van een obstacle run. Dat heb ik op mij genomen. Dus dan moet je denken aan het parcours uitzetten, dat soort dingen. En ik ben begonnen met modellenwerk. Dat is een Eigenlijk beetje een. verveel jij je niet. Ik probeer me zo min mogelijk te vervelen. Nee, maar ja, je noemt een stuk of 10 dingen op die je momenteel doet. Dus dat moet een aardig drukke agenda zijn voor jou. Ja, en uiteindelijk moet het gewoon iets gaan zijn wat ik wil gewoon, het belangrijkste vind ik dat ik dingen doe die ik leuk vind. En ja, dus ik ben daar nog deels een beetje zoekende in. Een van de projecten die ook bijvoorbeeld nog loopt is het rijden van de Rally Dakar. En dat is natuurlijk geen werk, maar dat is wel iets wat, ja, wat met het creëren van content en uiteindelijk het zoeken van sponsoren allemaal te maken heeft. Dus ja, dat is ook iets waar veel tijd in energie in gaat zitten. Nou, wat wil je doen in de richting van Dakar? Ik wil hem gewoon gaan rijden. Ja, en heb je een streefdoel, een streefjaar in gedachten? Volgend jaar 2023, dus dat is al vrij snel. Ja. En ik heb daar iemand die dat al meerdere jaren heeft gedaan, die mij heeft benaderd na het programma bijvoorbeeld. Dat zijn allemaal dingen die toch een beetje voort zijn gekomen uit het meedoen aan Big Brother. Ja, leuk. En je geeft ook les aan militairen, heb ik begrepen. Klopt, ja. En wat geef je dan als ik vragen mag? Ik geef medische training en het is ook de bedoeling dat ik schiettraining ga geven. En het kan ook zo zijn dat ik, ja, het is eigenlijk heel erg divers. Defensie heeft heel veel tekorten in Nederland. En ze gebruiken nu eigenlijk oud-militairen, de kennis en de ervaring om, ja, om de militairen te ondersteunen. Dat kan zijn in lesgeven, maar dat kan ook zo zijn op het gebied van logistiek. Maar werk je dan vast voor de militaire dienst of niet? Of als freelancer? Nee, alles freelance, ja. Zodat je de rest ook nog erbij kan doen, hè? Juist, moet wel divers blijven. Je had het daarnet over modellenwerk. Hoe concreet is dat allemaal? Wat heb je al gedaan of wat ga je binnenkort doen? Kan je daar iets over kwijt? Nou, ik heb een contract getekend bij een agency en ook internationaal. Dus ik heb ook een contract getekend in Londen, New York en LA. En we zijn nu nog eigenlijk bezig om mijn portfolio samen te stellen. Dus diverse soorten foto's te maken om uiteindelijk met een goed portfolio de markt op te treden. En dat zal voornamelijk de commerciële kant betreffen.